Halve september 2024 is het tiert alweer voor een nieuwe editie van het festival. Het festival wordt sinds 1991 georganiseerd. Het is een competitie van veskes die schreeuwen binnen in het Friesk of een Frieske streektaal. En daarover wil praten met het bestuurslid Inge Bergsma. Die is bij ons in de studio. Inge, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Hoeveel werk hast u al verzetten voor die komende editie? Nou, al een hele soort. Ja, zeker. Dat begint denk ik al bij de finale van de vorige. Hè? Ja, dan beginnen we al met de taartjedings. Dan is het vaak even wat rustiger. Maar de oude hier we natuurlijk het Lied International in Bastia, Corsica. Daar zien we druk mee. En daarna begint het alweer gauw met de taartjedings voor Lied 2024. Het bestaat al sinds 1991. Dan mij het eigenlijk wel een succes nemen. Wat betekent dit festival voor de Friese muziek en de cultuur? Nou, een hele soort natuurlijk. Het is echt wel een mooie springplank voor jonge artiesten, jonge muzici. En we willen natuurlijk ook heel graag dat de cultuur in het jongen in het Fries onder de aandacht brengen. En we willen in de regel prachtige mooie Friese lieden maken. Ja. Dus we hopen dat het echt mensen daar brengt om in haar eigen memmetaal jongen te kennen. Want dat is natuurlijk de kern van het festival. Ja. Je neemt echt bewust of Frieske streektaal. Ja. Stallingswarfskouwtoer, beeld. Er zijn zoveel vormen die je nemen kist. Maakt het zo bijzonder echt? Ja, ik denk het wel. We gaan merken dat het, als die uitdrukken kist in die eigen taal, dus dat dan kan het Fries wezen, maar het kan ook in het Stadsfries wezen. Dat mag ik. Ja. Dus, en dan komt het vaak volle dichter bij die eigen belevenis en die eigen gevoel. Dus wij denken dat dat een hele mooie plus is. Als nou de orde het weer omsjuist naar de verhoringen qua inschrijving, qua stijlen, kun je daar wat over vertellen? Just daar verhoring zien? Of wat gebeurt er in zo'n muzikale ontwikkeling? Ja, waar wij nou wel aardig op insteken is op toch de jongere muzikanten aan te lopen. Dus en dan haast ik dat er een andere soort muziek binnenkomt. Dus minder de klinkkunst of de singer-songwriters. Maar nou ook wat rock. En we hopen natuurlijk ook wat hip-hop en dat soort dingen binnen te krijgen. Vorig jaar, dus was vaak wat poppy. Dus, en we vinden het gewoon hartstikke leuk dat vooral die jonge mensen enthousiast draaien over lied en over de Friese taal. Maar hoe bereiken je hem die jeugd dan? Wat probeer je hem daarvoor? Nou ja, we proberen natuurlijk via de socials de jonge mensen te bereiken. Dus Insta is een heel belangrijk medium. Steeds belangrijker eigenlijk. En maar in geerwerking met de omroep geven we dus ook naar Veerda en naar de ROC's om daar ook jonge mensen warm te krijgen voor de Friese muziek. Ja. Ben er nog steeds voldoende oormeldings? Ja, zeker. Ja. We hebben vorig jaar tussen de 18 en 20 aanmeldings. En we merken nou dat er is een grote belangstelling. Ze informeren. En we de eerste 12 binnen. De hele leuke jongens. Oh ja? Ja. Maar is niks zo zitten, denk ik. Maar ik niks zo zeggen. Nee, het is competitie van Nee, dat kennen. Ja. En als het winst, hè, als het mij door zo'n competitie, hè, de meesten vinden dat muziek mij nooit een competitie wezen. Nee. Ik denk net dat lied echt een competitie is in die zin. Maar wat gebeurt er dan als zo'n wedstrijd winst? Wat leidt er dan te wachten op zo'n deelnemer? Ja, dan krijg je de Savisa is een prachtig podium in de Neushoorn. En dan krijg je een grote aandacht via de omroep bijvoorbeeld. En er is een mooie tekstprijs is er voor de mooiste tekst. En dat is naar het Regio Songfestival. We hebben een hele mooie contact met iPop. Dus Vegebaard dat vorig jaar woon. En die had nou echt een flink wat minuten op iPop Festival. Leuk. Nou, Sjong, daar hebben we contact mee. We hebben bijvoorbeeld ook een mooie opname. Echte studio-opname. En we hopen natuurlijk volgend jaar dat Lied International weer in je leven te kennen. Ja, want dat is het festival wat eigenlijk hieruit voortkwam is. Ja. Om het 2 jaar is dat. Ja. Waarom is dat net Els hier? Nou, het is wel een hele tour om het te organiseren. En dan mag ik een loon of organisatie bereid vinden om dat
te organiseren en te bekostigen. Ja, is dat hetzelfde principe als bij het Eurovisie Songfestival als winst? Dan meest het in de land wat? Nou, nee, dat is net zo. Nee, net altijd. Waar bepaald werd het dan komt? Nou, meestal is er een organisatie die zegt van dit vind ik wel leuk. Dit is een leuke, dit jouwt mooie reclame voor uw taal of voor uw gebied. Mhm. En die krijgt vaak de financiering dan wel voor elkaar. En dat is eigenlijk wel nodig om het goed te organiseren te kunnen. Voor de komende editie van Lied staat de inschrijving dus nou hier. Je bent nou op zoek naar nieuwe acts. Waar moet zo'n act om voldoen? Ja, natuurlijk in een Frieske of Frieske streektaal. Met vernaaiend wezen. Het met een naailied wezen. We hopen natuurlijk dat er een soort jonge mensen op komen. En nou, zo'n beetje. En het reglement kist op zich via uw website. Maar vooral het met die eigen nieuwe muziek wezen. Maar het zelfs maken haar. Ja. En dat kun je dan insturen. Dat komt via de website. Hoe ziet zo'n procedure er dan verder uit? Mensen sturen het in. En hoe komen we dan uiteindelijk op die finale jongen in de neushoorn? Nou, wat we doen is... er is een selectiejury die kiest de 12 beste lied nu. En er wordt echt serieus naar zo'n bij jouwer juryleden die echt wel aardig sporen verzinnen haar in de muziek. Dus die echt met verstand van zaken. En die 12 lieden die 12 lieden die worden dus in een soort publieksjury of een publiekstemming weer kunt publiek stemmen. En uiteindelijk bleef er je er een van de publiekstemmen je terug en de zoon de heeste van de jury, selectiejury. Die gaan eerst terug. Ja. En die gaan terug naar de finale. En dan is er in de neushoorn de finale joen op 11 september. Dus komt Allière. Ja. En voor dit jaar hebben we wat een naaie opzet in gewerking met de omroep. Maar dan kunnen we van nou mandje pas hoe communiceren. Dat is spannend. Dat is dus maar zitten. Nou oké, lekker. Dus komende mandje komt een nijzoer. Dat jaren we dan ongetwijfeld via Omroep Friesland. En dan jaren we dat ook gewoon hier bij RTV NOF. Ja. Leuk. Smoor er ook een tier denk ik voor het bestuur. Ja, zeker. Heel volle succes daarbij. Ja. Worst u dus onmelden, sorry daarvoor dat je een eigen noemen maakt. Misschien haast al wat moois lezen. Ga dan naar de website van Lied. En dat is lied.frl. Dat kan nog ont mij 1 juni. Dan haast het tier te vorm dat we dan. En waar wit je van elkaar dan op 11 september in de finale in de neushoorn in Ljouwert.